Zo, waar gaat de reis naartoe? Hey. Ja man, zij gaan naar Fredberg. Ja. Wij gaan naar een nieuwe locatie richting Pusugrunu. Bruno. Di lokasi ya? Terus ah? Ah, alokasi. Wacht even. Van hoe wat er puska die zee. Alle tijd doe ik wat er bij go zo. Sana, urei om no. Oké. Gua motor jangan ingkelot. Mana urei om. Sekali itu. Ay, to. Witi-witi. Oh, witi-visi yo. Oké, dus dit wordt mijn slaapplek vanavond. Oh, waterval. Dit wordt mijn slaapplek vanavond. In de jungle, onder een zeil. Even mijn telefoon hier ophangen. Dan zijn nog in de boot. Gaan we zo meteen uitladen. Compleet met dak. Ah. Oh jee. Ja, nog niet. Oh ja, kijk, ik heb het gewoon gezegd. Kijk, dat is de. Oh ja, septic. Ja. Kijk, we krijgen beelden van deze Ja. man hier. Meneer Dustin Revas. Ja toch? Hij gaat wat dronebeelden. Hopelijk hebben we lekker weer morgen. Om mooie beelden maken. Ja, Luchtfoto's, luchtopnames. Ja, en we gaan een beetje vloggen. Dus we krijgen wat leuke dingen te zien. Ja man, ja man, ja man. Komt helemaal goed. Ons bereik slecht. Nee, dat kan werken, dat water moet werken. Dat water moet werken. De skating moet er wel zijn dat die iemand aan die... Die pik aan hier blijven zitten. Ja. En daar... En het water trekt weg aan de andere kant. Want het duurt best wel lang voordat die strand Strand afloopt. afloopt, ja. Ja, En op een gegeven moment als hij vol is, dan ligt hij alleen maar één kant. Ja. Dus het water moet daar in de andere terug. Ja. Ah, oké. Nou, dit is kapot. Dus we hebben. Oh jee. Ja, niet dit. Oh jee. En Oh, is een duoblok. Kijk, Hij nam een duoblok. dus dit moet weg. We hebben een nieuwe. Dit is wat ik vertelde. Dat die niet af is. Ja. Dit, kijk, wat er moet gebeuren. Gaspangas zijn. Oh, en dit kan nog plat moeten weten. Wat? Ja, precies. nog plat. Het wordt vervoerd, maar we zijn brok onderweg. Dus, Oh jee, kapot. Dit is zijn. Wat is dat? Antroa. Moet je? Lichtmotors weer. Je moet hem alleen stellen, toch? Ja, doe ook een gereedschap erop in een kabel. Het is van die timmerman. En dan staan dat je hebt het ook in een gewoon afmaken. Ach man. Fire Fire them, fire. Wat zijn er? Op Kimboto. Hoe heet hier zo? Wat is dat plaats? Hoor je deze plaats? We zijn nu op. Akebi Boto. Akembi Boto. Ja. Akebi Boto. Welkom. Heb ik niet bedacht. En wat is de betekenis? Kebi betekent in de taal van deze mensen en ook in het Aukaas Ja. schuren. Hè? Hoe noem je dat? Schillen. Pellen, schillen. Ja, en schuren, omdat die stroomversnelling die jullie zagen,
Ze hebben als het- Ja, juist. Dus voor duren, de Mabehara botten daar open. Daar zijn ik ook. Van, hoe zeg je dat, Pier? Ja, Piering. schuur, dat schuur, ja. Zo is het ontstaan. Veltem. Ja. En dan hebben ze ook deze plaats. Daarna Oké, dan ook. ja. Oké. Doordat die boot allemaal schuren over die rotsen. Akebi boto. Ja, ja. Oh, Akebi aboto. Oh, Ja. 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 Akebi aboto. Ja, tegua ose tega pro akebia as propos. Of Adro. Dus Dus dit, beste mensen, dit is een slaapkamer. Dit. Om Rudy heeft ons eigenlijk gelokt naar hier. Want, als ook al klaar kan maar eigenlijk. Nee, maar dit is een slaapkamer. Dit wordt een slaapkamer. Is een slaap. Het wordt een Het wordt, ja, nou ja, oké meneer. Dit alles wordt een slaapkamer. wordt. Een slaapkamer. Nee, maar nu wordt het een slaapkamer voor Ja, ons. nu, Ja. alles. Ja. Ja, en dit. Enige, het toilet in normaal gebruik. Zeg je? Noodgeval. Ik kan hangen net op. Het toilet in normaal gebruik. Ik kan hangen net op. Ja, ik kan hangen. Dat ben ik bedoel. Die pot is daar ergens hoor, dus die is nog in de stad. Die moet ook komen. Nee, maar dit is een badkamer, toilet, slaapkamer, dus dit is de sanitair, hè, dit blokje. Dus dan heb je hier slaapkamer. Ja, dus dit is een slaapkamer? Dubbel wat nee. Nou, nog niet, dat kan je Dubbel wat zijn dat, hè? in die soela's kan je dat doen. Haar wou even het sleut van pompen met allemaal loose constant. Nou, dat is wat goed. Ja, En die hebben En waar altijd is vers dan de water. keuken? Dat is nat gedeelte, hier. Oh, die is het. Ja. Slap. Koffie. Ja, koffietijd. Zo, ik ben vroeg wakker geworden. Ik was eigenlijk al vanaf 3 uur de ochtend wakker. En het begon opeens echt koud te worden. En het had echt geregend. En nu zie ik echt veel mist. Kijk maar. Hier is de mist.